In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Ja, u ziet het, het is een Alfa. En een bijzondere Alfa. Dit is de eerste Alfa die gebouwd is in de Fiat-periode. Dat moet ik even uitleggen. In 1986 werd Alfa verkocht aan Fiat. En zei, ja, we moeten iets geks aan bedenken na die 75. We gaan een experimentele auto bouwen. De ES30 is de codenaam. Wat wil dat zeggen? Experimentele sportscar. En dat begon met de SZ. De SZ is de Sprint Zagato. Dat is de coupé hiervan. Maar die hebben we niet. We moeten het met de RZ doen. Dat is de roadster van Zagato. En dan moet je rekenen. Die auto is door Fiat ontwikkeld. De design is van Fiat. En die hadden er niks van gebakken. Dus in de eerste plaats zou Zagato het maken. Maar Zagato was te duur. Toen zeiden ze, doen we intern. Bij Fiat zelf. Hè, arrogantie. We hebben het net overgenomen. Dat kunnen we zelf ook. Eind van de rit hielden ze meneer Zagato erbij. Van, zet jij de puntjes nou eens op de i. Want het is niet wat we willen. En toen die SZ klaar was, toen kwam de experimentele RZ. Deze dus. En dit is toch wel een beetje een vreemde eend in de bijt. Overigens zijn ze helemaal van kunststof, hè? Maar om die motorkap open te doen, heb ik bijna een cameraman van nodig. Dan denk je, hoe kan dat nou? Als die auto van kunststof is, het mag niet zoveel wegen. Waarom is die motorkap dan zo zwaar? Nou, hier hebben ze heel ijzeren frame ingeprutst. En wat ik ook niet echt Alfa waardig vind, hè, is die afwerking. Kijk, die afwerking is om te janken. Als je die auto's niet kent, dan denk je, nou, hij heeft onder de trein gezeten. Dan kan hij anders. Kijk hier en hier, kijk eens hoe die afwerking is. Daar is toch om te huilen. Ik zou mijn ogen uit de kop schamen. En toch zijn er 237 mensen die zo'n ding gekocht hebben. Hij kostte toen meer dan 2 ton in guldens. Het goede nieuws is dat hij dat nu nog steeds kost. Maar als je aan zijn auto had, moest je toch wel heel erg gek op Alfa zijn om dit te kopen. Kom, ik zal eens wat laten zien. Bijvoorbeeld hoe de kap moet openen. Nou, daar komt hij. Nou, hier doe je hem open. Tot nog toe is het redelijk normaal. Als je contact open staat, doet hij het niet. Moet je wel weten. Ik hoop dat de verkoper dat vertelt op die tijd. Dan zit je nu nog te klooien. Dus je moet contact af. Dan kan je hem openmaken. Dan krijg je een beetje het Mercedes SL systeem. Dan komt het. Heb je hier nog een knopje. Ja, dan begint gesodemieter. En normaal zit zo'n stoelvergrendeling aan deze kant. Nee, zei ze bij Fiat. Ik zal het maar Fiat noemen hoor. Die zit daar. En dan zit hier het knopje om dat ding te openen. En dan ongeveer zo. Maar dan komt het. Deze auto werd geleverd met een originele kofferset. 5.000 euro voor een koffertje. Het is gewoon een leren koffer, meer niet. Niet van de bekende designer, nee. En toen. Kijk, het koffer kan gewoon niet mee. Dus, koffer op de rechte stoel. Je vrouw thuis laten, dat is een optie. Kap dicht doen. Als de kap dicht is, kan de koffer wel mee. Dus als ik nu dat koffer mee wil nemen, dan moet ik de hele weg met de kap dicht rijden. Maar ik kocht hem toch omdat het een kabinet was. Je gaat, jongens, hou nou alsjeblieft op, ik kan wel huilen. Hoe kan je nou zo stom zijn? Daar hebben ze volgens mij echt niet goed over nagedacht. Het is gewoon zot. Ik begrijp iets niet, maar je moet niet alles willen begrijpen. We gaan lekker rijden. Het geluid is goed, hè? Hij is toch wel mooi. Al is hij een beetje slordig. Ja, ik heb natuurlijk deze auto een beetje aflopen branden. Hoort bij deze auto. Maar er is ook heel veel goed nieuws. Hij is bloedsnel. Loopt 250 km per uur. Er zijn zelfs mensen die 270 km per uur geklokt hebben.
Nou zou je zeggen, dat is toch gewoon fabrieksmotor? Ja, maar dat zal met inrijden te maken hebben. Het is een hele lekker soepele motor. En wat ook fijn is, dat die bak is eigenlijk van de Alfa 75. En dat was een hopeloze bak met schakelen. Zo'n roerpot, een ram. Hebben ze verbeterd. Schakelt perfect. En het allerbeste nieuws is, allerbeste nieuws is, dat die waanzinnige wegligging heeft. En het is dat ik nu die cameraman heel thuis moet brengen, heb ik zijn vrouw beloofd. Anders ging we hier even spurten, want het is echt de moeite waard. Dat is het ook. Het is wel een lust om mee te rijden. Kijk, en al die gebreken, het zijn allemaal niet zo ernstig. Je moet ze gewoon nemen, het hoort een beetje bij Italiaanse auto's. Conclusie, een hele bijzondere auto, waar er heel weinig van gemaakt zijn. Een geweldige goede investering. De mensen draaien zich allemaal om als ze deze auto zien. Jezus, wat komt daar nu aan? Ja, want deze auto verkoopt zichzelf, daar hoeven we helemaal niet op te praktiseren.